Hallo allemaal en welkom bij ons tweede experiment. De feestdagen komen eraan en de koude maanden beginnen weer. Wat betekent tijd voor erwtensoep en hutspot in overvloed. Wat ons brengt naar de ster van deze show, de vleeskrabbetjes. Bij veel van jullie waarschijnlijk bekend als het vlees voor de erwtensoep. Voor ons experiment gaan we jullie laten zien dat dit niet alleen maar goed is voor de soep. We gaan deze heerlijke stukken daarom op 3 verschillende manieren klaarmaken voor jullie. En als extra gaan we dit testen met natuurlijk de standaard rollade uit de winkel. Op welke manieren vraag je je misschien nu af? Nou, laten we dat maar uitzoeken. I say, let's do it. Nou, hier zijn ze dan, onze prachtige stukken vlees. Om te beginnen verwijderen we het bot. En verder qua trimmen hoeven we hier eigenlijk niet zoveel meer aan te doen. Bij een van de stukken vlinderen we het, zodat we deze ook aan de binnenkant kunnen kruiden. Voor dit experiment gebruiken we onze eigen rub. Deze rub is voor zowel rund als varken, maar ook voor kip en zelfs voor sommige stukken vis goed te gebruiken. Wat hier allemaal in zit zullen we binnenkort in een aparte video laten zien, zodat jij het thuis na kunt maken. Dan gaan we snel door naar de verschillende manieren. Verwarm je oven ondertussen naar 150 graden en leg het stuk vlees in een ovenschaal in de oven voor ongeveer 1,5 uur per pond aan vlees. Of als je een thermometer hebt tot je een inwendige temperatuur hebt van 65 graden. Voor onze andere stukken stoken we ondertussen de barbecue op tot ongeveer 150 graden Celsius. En ook hier zoeken we naar een inwendige temperatuur van 65 graden. Het enige verschil wat we hier hebben is dat we rookchips toevoegen aan het vuur om het vlees eerst te laten roken voor ongeveer een half uur tot 3 kwartier. Qua chips gebruiken we eikenhout en voor we deze toevoegen laten we ze eerst even weken in een beetje whisky met water, zodat ze en extra smaak afgeven en niet meteen opbranden. En hier
zijn ze dan helemaal klaar en wat ruiken ze toch weer lekker. Nu voor vandaag hebben we wederom 2 gasten. IJs, welkom terug en wat fijn dat je hier wederom aanwezig wilt zijn. Voor de mensen die jou nog niet kennen natuurlijk, jij was de vorige keer aanwezig bij ons vorige experiment. Mochten jullie deze nou nog niet hebben gekeken, neem zeker even een kijkje. Hier hadden we een experiment met een ribeye van 2,5 kilo. Zeker een aanrader om even terug te kijken, toch? Zeker. Dat was lekker. Dat is goed om te horen. En als tweede gast is deze keer Hans aangeschoven. Ook jij natuurlijk van harte welkom. Dankjewel. Nu zoals jullie hier zien liggen 4 stukken vlees voor jullie. En zoals jullie misschien wel kunnen raden is dit wederom een soort van experiment. Ook al is het minder drastisch als de vorige keer. Nu zijn wij benieuwd naar verschillende dingen. 1. Is er een smaakverschil? 2. Is er een verschil in malsheid? En 3. Hoe denk jij dat de stukken zijn klaargemaakt? Laten we maar beginnen met proeven. Ik zou zeggen, nou Hans, aan jou de eer. Laten we beginnen met nummer 1. Worden er wel? We hebben er 4. We hebben er 4 dit keer, ja. Dat is een heel groot verschil. Is het links? Ja. Oh ja. Daar je. Zotkoin. Dan heel goed. Nou, het smaakverschil gaan we natuurlijk nou nog niet kunnen achterhalen, maar Hij is wel lekker. hij is wel lekker. Doe me wel denken barbecue. Ja. Malsheid. Ja, Ja, dat was ja. hij zo bij. Ah, ik kan het kontje. Dan zeggen we, dan komt dat kontje, want ik vind die andere, dat is gewoon een stukje. Gewoon prima. Lekker. Ja, zo lekker. Moet je afblijven. Ja. Maar qua malsheid is goed. Ja. Ik vind hem niet taai, ik vind hem lekker. Bij kruiden, qua smaak. Ja, ik vind hem niet veel. Smaakt als Precies, rollade. gewoon normale rollade. Ja, zo. Zoals je van oma kent. Zoals ik wel. Dat kan een goed teken zijn of een slecht teken trouwens. Nou, laten we snel doorgaan naar de volgende dan. Kijken of daar een verschil in zit. Rustig rond. Zachter, ja. Oh, veel zachter. Ja. Oké, dan ben ik natuurlijk ook benieuwd. Ja. Ten eerste jullie reactie leuk. En minder zout. Deze vind ik ook wel iets zout in. Maar deze is echt veel Maar mal. deze smaakt Het is inderdaad een stuk malser. Ja, Deze, echt smaakt- lekker. Deze Ja. smaakt meer rokerig dan denk ik. Nou ja, smaakverschil minder zout, zei je al. Ik kan nog niet helemaal. Ik heb er dus niet geproefd, maar toch was ik voor deze. Maar kruiden, oké, voor deze tot nu. Maar kruiden dus, qua smaakverschil zit er minder zout. Is er een verschil in het klaarmaken, denken jullie? Bij deze twee, daar ben ik wel benieuwd naar. Deze is gerookt, naar mijn idee. Deze niet. Deze heeft misschien meer in het vocht, Heel- meer in het heel vocht dicht. gelegen. Ja. Dat kan ook dat hij langer dan meer in het vocht heeft gelegen. Meer vet. Vergelijking met die. Deze is droger en smaakt rokerig. Deze die is Er zit meer vocht in, maar ook die niet veel veel folie malt. gelegen zo denk ik. Ja, in folie, ja. Nou is het natuurlijk altijd een hele makkelijke manier om te achterhalen of iets gerookt is of niet. Onder andere, ja, je kan het aan de klusje naar de buitenkant, maar vlees wat gerookt is, heeft ook een rookring. Hier, zie je? Niks eigenlijk, hè? Nee, precies, bij deze zie je met de... Bij deze zie je een roze ring eromheen. Een soort van sneak peek, een beetje gemeen om dat nu misschien te zeggen, maar... Ja, Nummer 3, laten we gaan.
Meer kouwen. Nou, wacht, ik heb nou namelijk binnen. En ik kan me niet gokken wat voor soort hout er is gebruikt, maar je kunt inderdaad hoeveel beter proeven dat deze gerookt is. Tegenover deze ook. Deze smaakt ook gerookt. Doet die heel goed. Hij is heel neutraal. Ik vind niet je ziet de smaak van het is dat of dat. Ik vind hem vrij neutraal. Weet je, vergelijkbaar met die, alleen hier nog wat rokerig smaakje erbij. En niet met die. Deze is het. Oké, malsheid. Van malsheid is die mals genoeg? Deze is is... die, ik zo te eten. Nee, deze is wat... moet je je voorstellen, een lekker broodje erbij of zo en dan... Nou, dan is hij prima. Alleen qua maaltijd staat deze nog steeds bovenaan. Qua malsheid nog steeds absoluut. nummer 2. Ja. En qua smaak, Nog steeds beneden. steeds voor nummer 2 aan... Maar hij zit er wel tegenaan. Vind ik, want dat het rokerige maakt het ook alweer lekker. Ja. Dan hebben we er nog 1 over. En dan is de vraag natuurlijk, gaat er überhaupt een verschil in zitten? Nou ga ik een beetje een soort van vertellen wat we er al mee gedaan hebben. Want je kan al wel zien dat er een andere laag bij zit. Denk ik, aan de binnenkant. Ja, Hè? Je ziet nog wel wat extra's buiten gewoon het kale vlees. Er zit inderdaad wat in. Ja, precies. Gewoon als extraatje dachten we, hè, laten we, het is toch een soort van We kerstspecial. doen het toch anders. Dus laten we een beetje à la kerst ook een, weet je, kerst is natuurlijk staat bekend om gevulde kalkoen, gevulde kip en dat soort dingen. Dus we dachten, hè, laten we er nog wat extra's aan toevoegen. Kijken of je kan achterhalen wat er kan. Net als met kruiden en best. Iets? Nee, ik ga proeven. Vlees, vis, ga je niet van. Nee, het is een experiment toch? Wie weet. Nou, dat is wel, ja. Nou, dat is een idee voor een volgende video. Het vlees- en vis-experiment. Maar hij is wel echt... Wat erin zit. Ja. Komt zo bekend voor. En hij heeft ook goed in het... iets minder dan deze het volgelezen, maar hij is toch best wel, vind ik vind hem wel mals. Weet je dat? Nee. Lijkt het zo. Bij ons zit er ook zelfs met de kleine in. Ideeën? Kaaspesto. Dus Ja, het lijkt heel veel op een pesto. olijven. Als ik me niet verbaasd dat ik een beetje kaas aan heb. Qua malsheid? Oh, nee, dat is niet beter. Maar goed, het Ja, zal wel een heel ik goed vind stukje deze hebben. toch blijven hoor. Ja? Ja. Nee, dat kan Hij komt waarschijnlijk een heel goed stukje. En qua smaak? Dan kan ik niet kiezen tussen deze twee. Dan vind ik ze allebei Echt echt deze nog een keer proeven. Ik denk dat ik deze nog een keer proeven. Bij deze echt de droogste. Qua smaak ook de minste, zeg maar, als je het vergelijkt met de rest. Deze heeft het. Deze drie zijn echt prima, hè? Echt wel goede stukken. Ik was ook, weet je, voor deze Deze is keer, ook heel goed. ik weet niet of je de vorige keer nog kan herinneren. De vorige keer hadden we natuurlijk het ABC, om maar even zo te zeggen. Want als eerste die wij proefden, dat was de appel, omdat de ananas al opgevreten was door mevrouw. Dus we begonnen met appel, de tweede was bier en de laatste was controle. Dat was de controle. Dat is gewoon, nou, dit hebben we nu andersom gedaan. Dit is de controle. Ja, Dit is de controle. En dan om het nog gemener te maken, deze is gemaakt met een vleeskrab. Dus wat we normaal in ettersoep gooien of in hutspot willen ze het ook nog wel eens doen. Deze is ook een vleeskrab en deze zijn alle twee op de barbecue gedaan. Dus barbecue en barbecue. Deze proeven? Maar je hebt hier niks extra's aan toegevoegd. en Ja, dan ben ik nee, dan wel ja, toch? ik proef hem wel, maar dat misschien ook omdat ik het heb klaargemaakt. Ja. Je proeft de rook wel hoor, je proeft de rook erin. Wat erin zit. Wat erin zit, zit groene pesto in. Ja, zie je. Gecombineerd met Parmigiano Reggiano. Hey, ja. Dus we hebben de Parmezaanse kaas met pesto gemengd. Hoe vaak en dat komen? dat erin gedaan.
En hij is smaak op en kaas. Ja. meerdere plekken gekruist. Dus wij hebben Ja. dit vaker op kunnen rollen, waardoor je dus Ja. meer lagen aan kruiden hebt. En En daardoor is hij veel meer aanwezig. Ja. Dan proef je hem ook veel meer. deze is gewoon gerookt. Dus Maar nummer 3 is gewoon gerookt, Ja. inderdaad. We hebben verder niks mee gedaan, we hebben het niet extra vaak opgerold. Waardoor je meer kruidenlagen hebt. Dus daar is verder niks mee gedaan. Als kruiden hebben we eikenhout gebruikt als rookchips. We hebben eikenhout en daar die hebben we laten weken in whisky met water. Water zodat hij niet meteen opbrandt en Ja. whisky voor eventueel een extra Whisky smaak. heb je hierin? Hè? Nee, in diegene die gerookt Oh, die zijn. gerookt. Deze komen alle twee uit de oven. Deze zou ik het van zeggen, ja. Deze niet zozeer. Ja, deze komen alle twee uit de oven. En welke van de twee is de vleeskrab? Ook van de tweede vleeskrab is. Ja, goed. Deze lijkt het meest op roulade, dus ik denk ook niet. Inderdaad is dit de vleeskrab en dit is een standaard roulade uit de winkel. Ja, zie je. Die Zo is ken ik hem zo van groot. oma, hè? Zo ken ik hem van oma. je Ja, maar dat is echt niet van oma. Je proeft hem als een standaard roulade. Ja. Maar dus om aan te geven dat waar wij in Nederland de vleeskrab heel veel voor gebruiken, in Amerika noemen ze het eigenlijk gewoon een pork rib. Ook al is het wel het laatste gedeelte met de platte ribben. Waar ze het heel veel voor gebruiken is dingen als erwtensoep. En het is in mijn opinie heel erg zonde om dat te doen, omdat je er zoveel lekkere dingen mee kan maken. Geef er een beetje een twist aan, maak er een roulade van, snijd in blokjes, rook het op een langzame manier, maak er daadwerkelijk ribs van. Het is niet moeilijk. volgens Nee, mij. er Het is zoveel wat je kan doen en het is relatief makkelijk gedaan. En het is een goedkoop stuk vlees, wat het erg veel mogelijkheden geeft ook, omdat heel realistisch gezien met een goedkoop stuk vlees is het al relatief makkelijk om lekker te maken, omdat je weet dat het een goedkoop stuk vlees is. Maar er zijn zoveel opties gewoon om een stuk als een vleeskrab zoveel beter te laten maken van smaak als dat je het door een hutspot of door een erwtensoep gooit. Ja, Weet je, hou voor de erwtensoep, hou de rookworst en gebruik dit een keertje om wat anders te maken. Ja. Maar je hebt deze niet ook in het vocht gelegd of... Ik vind hem zoveel zo, maar dat komt misschien ook weer... Hij komt vanwege de vlees, dus een hoop vet ook in, hè? Het heeft natuurlijk in de oven ligt het vet wat eruit druipt, dat Ja. blijft in de Ja. ovenschaal. Maar dat heb is je met bij de roulade die bijna toch ook niet. Dat is met die ook, maar dat is een standaard roulade. Ik weet niet wat dat is. Ik weet ook niet precies welk stuk vlees ze daarvoor gebruiken. Er zit geen vet in verder. In vleeskrab zit natuurlijk best veel vet. Ja, maar dan is waarschijnlijk dat vet van die vleeskrab die erin zit, die gaat waarschijnlijk ook werken in Ja. Ja, precies. stuk vlees. Dat Dat normaal is- zijn. Ja. Bij die dus niet, want dit is Er zit echt hier een heel groot weinig verschil. heel weinig Ja. vet in. Ja. Maar ja, Deze drie zijn zoveel lekkerder dan deze. Ja, Het is gewoon zeker. van een baksteen. Dit is gewoon lekker. Nee, maar als je het even vergelijkt, Zo is het, ja. van een hap sambal er binnen. Dit is de roulade zoals je hem kent. Ja, Dit is van, een stuk van oma. lekkerder. Ja, precies. Dit is een stuk lekkerder. dus dan komen we nu bij het belangrijkste, conclusie. 1 tot en met 4. Dus wat staat op de eerste plek en wat moet je gewoon niet doen? Ja, die één moet je niet doen. Dit moet je niet doen. dit is Nee, gewoon nee, nee. echt Dus zonde. Echt zonde. hiermee leren jullie de standaard roulade. Je kan het veel makkelijker zelf maken. Het is niet Het is een beetje, ja, het binden, dat is even iets waar je aan moet wennen. Er zijn verschillende manieren, er zijn ook vast genoeg tutorials over te vinden hoe je dat het makkelijkst kan doen. Maar als je het een beetje door hebt, is het eigenlijk een Je kunt het ook eitje. gewoon bij jou ophalen. Kan het, Ja, precies. het kan. Voor een kleine prijs, nee. Dat gaan we niet doen. Dus deze niet. Dat staat dus op de 4e plek. Ja, die Klaar. vierde plek, ja. Game over. Ja, zeker. Dan nou ben ik benieuwd naar de 3e plek. Ik zeg die. Ja, daar ga ik ook in. We gaan voor Ja. de standaard gesmokte. Ja. Omdat die Ja. iets droger is waarschijnlijk als... Ja, minder Ja, smaak. nee, Je hebt wel een nasmaakje inderdaad van dat rook, Ja. maar minder dan die. De plus is dat die inderdaad een rokerige smaak heeft. Dat is echt wel een plus, zeg maar. En daardoor komt hij niet laatste ding. 2 en 4. Ja.
Dan natuurlijk de belangrijkste vraag en ook de moeilijkste vraag. Maar niet hoor. Welke staat Ja? eerste plek? Die Ja, overduidelijkheid. voor mij deze op de eerste plek. Ja. Ja. Oeh. Maar dat is puur de mal, dat is gewoon puur de malsheid voor Ik mij. vind juist dat extra toegevoegd. En deze is ook wel mals. Hij is, maar- ik vind hem ook dit lekker, is, ik eet hem lachend op hoor, daar niet van. Ja, precies. Dit is dat extra toevoegingje van de extra smaak erbij. Divided. Dus dan ben ik de Ja, wat vind jij? de beslissende stem. Om heel eerlijk te zijn, dan ga ik een hele moeilijke doen. Maar malsheid inderdaad die. Er zit net iets meer vocht in. Ja. Dat proef je, dat merk je. Heel veel van het vocht vanuit degene die gesmoked is gaat natuurlijk het vuur in. Dat was de hond. Maar qua smaak ga ik toch voor die. Dus Ja. overal gezien ga ik toch voor nummer 4. Juist ook misschien ook wel juist door de pesto en de Parmezaanse kaas die we eraan toegevoegd hebben. Het geeft net een extra laag. Het geeft een extra laag. Kijk, bij deze proef je merendeel de rook. En hier, je proeft de rook wel, maar het is niet de overheersende factor. Dus je proeft het varken, je proeft een beetje van het rook en je proeft de kaas en de pesto die erin gebruikt zijn. En jij stil, hond. Nee hè? Jij wil eten, ik weet het. Ik denk dat we dan tot de conclusie zijn gekomen. Ja, zeker. Standaard rollades, gewoon niet meer Niet doen, kopen niet jongens. doen, zonder Maak het zelf, zoveel moeite is het niet. Het is echt niet moeilijk om te doen. Qua tijd, ja oké, het scheelt misschien iets in tijd, maar dat zou hooguit een half uurtje zijn. Als je het nog moet leren om de rollade te maken. Maar voor een gezin wat 1 rolladetje maakt, wat is voor jou qua tijd 1 rolladetje maken? Is dat een half uurtje? Hoe lang ben je daarmee bezig? Zeg? Met 1 dan? 2 minuten, 5 minuten maximaal. Het is het vlees snijden. In dit geval. Dit koop je natuurlijk voorgebonden. En dat Ja, in schuif dit je geval, overheen. je snijdt het bot van het vlees af. Ja, precies. Dan afhankelijk van hoe je het wil. We hebben deze nog plat gehamerd. Dat is wel even iets wat we moeten toevoegen. Plat gehamerd, waardoor je een iets grotere oppervlakte krijgt voor de kruiden en dat soort dingen. En je hem dus ook vaker kan oprollen. En daadwerkelijk het opbinden van het vlees, dat is een paar minuten werk. Het vergt niet heel veel tijd. Netjes hoor. Ja, ik denk dat je met 1 rollade een normaal gezin op zich genoeg heeft. En dan, je kan natuurlijk nog verschillen in grootte. We hebben nu stukken van ongeveer 800 gram, denk ik, gehad per stuk. Ja, dat is met bot erbij. Nee, dat is een kilo met bot per stuk. Dus je gaat een paar honderd gram af. En deze was ook inderdaad iets van 800. Dus dan haal je 4 porties van 200 gram haal je eruit, zeg maar. Voor een gezin is 1 portie zat, dus 800 gram. Met de kerstdagen, nou kunnen we natuurlijk dit jaar met de kerstdagen erg weinig doen. Dus ik denk dat inderdaad 1 rollade voldoende is. Ben je nou benieuwd naar meer? Wil je meer weten? Wil je meer zien wat wij maken? Laat vooral een idee achter in de comment sectie. Vergeet natuurlijk ook even niet te subscriben en natuurlijk de video te liken. Dan hoop ik jullie allemaal volgende keer weer te zien. Met whatever we de volgende keer gaan doen. Verrassen hè? Dat is voor jullie de verrassing, voor ons de weet uiteraard. Dus hopelijk tot de volgende keer. En dan zeg ik adios amigos. En zie je me allemaal heel erg snel. Hey, doei doei! Is het dan wel eens? Pesto. Proef ik. Het is kaas. Ja, grappig hè? Dat kan kloppen, omdat we dus en pesto Ja, en kaas precies. gedaan. Dat is echt goed hè? Echt knap hoor.